Weet je, er waren eigenlijk leuke jongens van naar de school. Echt? Ja, heb je ze niet gezien? Nee. Oh. Volgens mij komt het groepje van Margriet vanavond weer. Dat is Oh, wel nee. lekker leuk. Ja, geweldig. Hoe gaan we vanavond doen? Zullen we uitgaan? Ja. Vier bieren hier. Bedankt hè. Hé, wat moet jij met die putjes hier? Dance battle om 11 uur bij de brug. Heel rustig met de groep langs. Heel rustig langs.